Hoe klep je er dan? Ja, jullie moeten niet vergeten, dit is al mijn derde pizza, hè? Oh. Zie je al jouw derde pizza, ja? Ik lig voor. Ja, deze week. Het is wel grappig, jij was al bezig met je pizza. Ja. En je hebt je pizza nog niet op. En Remco hier. Wow, Remco is echt. Die is echt al een heel eind met zijn fly. Dit is toch echt niet normaal? Oftewel, Nadine, je gaat het afleggen tegen iemand die een hele fly naar binnen mee. Ja, maar ik heb respect voor je. Ziet eruit. Die Henry gaat daar gewoon een heel pak hard naar binnen mee. De winnaar krijgt de titel Abomination. Ja, jullie zo nou voor je. Ja. Nee, steeds voor de blok. Studenten, hoe? YouTube-filmpje. Kijk hoe hits. Stupid students. Ja. Oh. Niet zo. Remco, weet je, jij wilt toch altijd een Nobelprijs winnen? Even een moment kun je een Guinness-boek op World Records komen dat je de meeste blij kan eten. Hoe gaat het, Remco? Gaat het nog goed? Nou, het wordt wel moeilijker. Was het dan moeilijker, ja? Jazeker. Doorreken dan. Niet twijfelen. Zij, hij heeft alleen maar dadelijk de kost. Ik zien hoe ver Remco is, jongen. En we moeten wel bijhouden hoeveel minuut het nou uiteindelijk wordt, hè? Denk je dat we voor de tijd gaan finishen dan? Mm-hmm. Ruim. Oh. Ja, ja, Remco wel. Ja. Zijn nou nog... Hoe lang zijn we al bezig? 7 minuten bijna. 7 minuten en moet je zien wat Remco nog over heeft. Dan word ik met de hap lekkerder, hè? Nee. Hoe je het anders tussendoor? Hoe je wel gehakt tussendoor? Zo gehakt, dat lijkt me best wel lekker. Misschien moet je gaan dopen in water. Gaat nog een nieuwe toeschouwer. Dat is vals spelen, hè? Ik kom alleen maar een koekje. Hè? Kom hier. Ik kom alleen maar een koekje. Bijna vol. Joh, je hoeft nog maar een klein beetje. Kom op, man. Henry is wel een goede koekje. Ja, dat had ik even nodig. Vreten! Op karakter, Remco. Kom op! Kijk, hij gaat... Daar komt zijn roltactiek! Daar komt zijn rol... Oh nee, toch niet. Hij scheurt gewoon af. Hij zei, rolt hem niet op als een rat. Stopen in water en gewoon doorslikken. Henry, stop jij met tikken. Henry heeft heel nog niks te doen. Die wil zijn soep. Geen theorie. Oh jee, wie gaat het winnen? Ja, eigenlijk wel hoor. Ik denk dat Marlix helemaal niet van plan is om te winnen. Hij heeft gewoon dat ze doorgebakken taart op. Ik denk als Remco nou opgeeft, dan hebben wij er ook nog wat aan. En die van Marnix is gewoon niet meer op te eten. Dat was mijn eerste intentie, jullie niks te gunnen. Nee, dat is lekker. Vind je maar een stukje bodem, man? Lekker! Je hebt nog 20 minuten om dat ding op te eten, man. Ja, maar degene die als eerste is, die wint. Oké, bij de pizza. En Nadine is nog lang niet klaar met. Hoeveel is Nadine? Oei, Nadine. Nadine, die is nog lang niet klaar. Heb je hem nog? Moeten we de bak dichterbij zetten? Eigenlijk zijn net hetzelfde als 3 pizza's, gewoon zo snel mogelijk wegeten. Dat is de volgende uitdaging, 3 pizza's. Ik denk meeste pastoon en koeken de volgende keer. Oh, hij houdt het niet meer binnen, jongen! Ja, hij houdt het even gezicht. Ik ben echt zo ziek vanavond. Hij gaat echt voor... Moet ik zeggen, gaat hij toch een eindsprint inzetten dadelijk. Mm-hmm. Remco... Remco, Marnix... Marnix ruikt bloed. Kom op! Marnix ruikt bloed. Marnix zijn begonnen. Kom op, Remco. Je doet er geen honger van Marnix. Oh nee. Gewoon... Remco, alles binnenhalen, Remco. Dan haal je dat makkelijk. Goed kouwen. Weet je hoe vies het is om dat nog op te eten? Ja, dat is echt super. En dat is nog lekker. Ja. Nee, dat is ook niet meer lekker. Het ziet er nog lekker uit. Ik vond uit, nou een tweede appel, ik het al niet meer. Wil een kou hier, man. Ik voel het bijna. Ja, dan ga je makkelijk halen, Remco. Maar ik ging volgens mij gewoon voor de gewicht. Ja, je kunt zelfs even naar de wc toe, of mag dat niet? Mm. Nee, dat kan niet. Oh. Dat kan niet. Een oneerlijke concurrentie zou er dan plaatsvinden. Hoezo, dan ga je zelf ook eventjes. Braken. Dan helpen we eetstoornis in de hand. Ja. In tegenstelling tot wat we nu doen, want dat is super gezond. Wetterdak energie. Ja, morgen zijn jullie allebei aan de scheids, zei. Nee. Ik hoop het niet, want hoe werkt het? Ja, Remco, je kan in ieder geval gewoon lekker in je bed liggen morgen. Gewoon een college skippen. Ofwel, man, ik zeg, ga morgen de bus om de 10 meter stilzetten. Nooit. Om de 5 minuten moet Marnix dadelijk met de bus stoppen. Ik hoef pas s'avonds te werken, dus ik kan de hele dag... Oh, de hele dag schijten.
Moet nog spannend tussen mij en Remco. We zijn er bijna. Nou, ik denk dat het helemaal niet spannend wordt tussen jou en Remco, Nadine. Ik denk dat Remco gewoon gaat winnen. Nou. Klein hapje, Remco. Je hebt nog één hap, man. Maar je kunt nu je tijd nemen, hè. Eén hap. Ja, gewoon doen. Zet een tijdsrecord neer. Tegen de klok, jongen. Kom op, zet een tijdsrecord neer, man. Hoeveel tijd heb je nog dan? Hoeveel hadden ze dan? Een half uur hadden ze. Ja, dat is nou, echt zo. Volgende keer geef ik maar 10 minuten, want volgende keer geef ik. Hey, kom op nou. Nee, ik ga het even spannend maken. Nee, Remco. Ik heb tijd. Ik zit vol. Nee, Remco, doe nou niet. Hoe langer jij nou wacht, hoe moeilijker het wordt om die laatste happen nog naar binnen te krijgen. Geruchten. Nee, er zijn geen geruchten. Oh, nice. Was niet. Dat is wel echt vies, hè? Ja, maar de rest van het jaar geen vlaai meer eten, zeker. Ja, geen kersen, denk ik. Morgen kersenvlaai weer als toetje. Maar niks. Heb je nog enige hoop? Enige hoop op winst? Oh, mis. Ja, tuurlijk. Ja, wel. Gewoon de Remco de laatste stuk niet kan spreken. Oh, jawel. Oh, dit is een veel leukere wedstrijd. Nadine of Remco, Nadine of Remco. Volgens mij gaat Nadine toch voor de winst. Nadine gaat voor de winst. Kom op, Remco. Nadine gaat voor de winst. Ik snap niet waar het over heeft. Ik ben weer te aanboeien. Iets te enthousiast. Stukje pizza? Dat is eigenlijk niet grappig. Dankjewel. Als die kraan geklopt. Ja, ik had er net nog één gedraaid. Ja, ik zie het. Wanneer, jongen, je hebt het al opgegeven. Niet waar? Kijk, ik ga minstens zoveel gewicht. Volgens mij telt dit als op, of niet, mensen? Hé! Hey. Yeah. Nou, hey. Nou, heeft Remco toch nog van Nadine gewonnen. Hoe lang nog? Nog 15 minuten. Nou, zo. Ja, wat doen we met kotsen binnen? Binnen hoeveel uur mogen ze niet kotsen? Ze mogen helemaal niet kotsen. Ja, ze mogen, ja, inderdaad, ze mogen helemaal niet kotsen. Al die suiker verwerken. Oh, dat die was heel kut. Ben je nou? Oh, ben je nou vol? Erbij? Nee, ik eet mee. Ben je nou blij, Remco? Kijk, man. Ja, nee, joh, had je me moeten inschrijven. Ah. Yeah. Ja, eet je nee, lekker een bord mee spaghetti? Oeh, die luist. Lekker een bordje spaghetti dadelijk, Remco? Nee, ik doe niet. Nee? Ik weet nou wel wie hier de echte keer is. Dat is zo'n on-off. Zal ik de pepernoten voor je erbij pakken? Oh, okay. Nee. Spijt? Ik denk dat Marnix zijn tactiek gewoon verkeerd was. Ik heb gewonnen. Dan moet je gewoon naar spijt. Nee, dit is echt een beetje. Ik weet niet eerst de buitenkant op kunnen eten. En de onderkant. Ga je het nog afmaken? Marnix. Dat is super vies, Marnix. Laat zien. Oh ja. Dit hier, jongen. Ga hem nog opeten. Tuurlijk! Gedeelde eerste plaats. Nee. Want nou gaat degene het die het snelste is heeft gewonnen. Hebben we nou niet gekeken hoe lang Remco erop heeft gedaan? Ja, ik wel. Hoe lang? Je had iets van 13 minuten of zo, of 14 minuten? Ja, je hebt dus niet gekeken hoe lang precies. Ja, niet precies, nee, maar dat maakt het niet uit. 13 minuten, 14 minuten, dat zijn nou nog 17 minuten. Oké, dan maak ik er 18 minuten van dat hij ja, dat is 12 minuten uit je mond. Deze is leeg. Nee, hij is leeg verklaard. Nou, jij nog, Marnix. Een paar minuten. Nou, zeker. Marnix, jongen, je bent er echt dik in gebaan. Dan mag ik dadelijk tegen de eindbaas een keer. De eindbaas. Maar deze eindbaas heeft zich nog wel niet bewezen. Is aan het nog wel niet. Nog wel niet. Niet of wel? Niet. Ja, Remco, jij bent nou de eindbaas. Ja. Kijk ook een of andere riem. Nee, je krijgt gewoon nappenvlij met Sinterklaas. Ja, ik heb eigenlijk al een riem, maar ik vind het niet echt een kampioensriem. Dadelijk gaan we nog eerst... Ja, is waar. Eerst gaan we daar nog door het speeltuintje in de weer rennen. Oh ja, en dan mag je niet kot. Ik ben één keer om de kerk heen. Hoe heet dat vroeger ook alweer als je met gym nog al die... Nou ja, ik zal het... Aapkooi. Aapkooi, ja, leuk. Maar ook zo'n parcours moest ik ook. Stiepel. Ik zal de eindstreep nog op de film zetten, man. Maar anders is daar ook de batterij leeg. Ja, schoon.